nou wel heel lang. Ja, heel lang, ja. Ik denk misschien wel bijna 15 jaar, denk ik. Zolang als ja, ik het train. En ook van bij de vorige groepen nog. Ja, ja, ja. Maar voor mij, ik denk dat ik nog maar niet zo lang trainer was. Toen is, heb ik wel eerst een andere mevrouw gehad en toen heb jij het ook. Toen heb ik ook uitgesproken. Ja. Maar bedankt voor al de goede zorgen die je al die jaren hebt gedaan. Ik bedoel, je belde de mensen als ze te lang wegbleven. Ze belden mensen als ze ziek waren. Je ging een bloemetje brengen. Ja. En dat komt er allemaal niet meer van, Mieke. Maar dat, die corona heeft gewoon alles door de war gebracht. En hoe het verder gaat, weten we niet. Sjanne gaat alleen voor de centjes zorgen. Maar die wil geen contactpersoon. Maar we redden het wel. We zeggen gewoon... Als er iemand ziek is, doen we met z'n allen zorgen. Ja, gewoon even laten weten aan elkaar. Ja, dan laat iedereen weten. Dat is eigenlijk de afspraak. Nou, daarvoor willen we je, voor al die jaren inzet, willen we je bedanken. Ik wens je heel veel succes. Ja, ik heb gezegd het allerbeste en hou je haaks. Ik heb een bonnetje van Albert Heijn. Ja, dat weet ik. Dat hadden wij afgesproken, ja? Nee, maar het is goed geweest om Mieke. Ik had er niet wat te doen, maar ik heb het wel gedaan. Ja, toch, dankjewel. Ja, hoor, ja, hoor, ja. En ik denk, je kan er altijd, als je wil, iets leuks apart verkopen. En wat je normaal niet doet, dat doe ik dan wel. Als ik het door heb, dan koop ik iets wat ik normaal niet koop. Dank je. Kaarsjes of zo, dat ik normaal niet koop. Dat... Maar hou je goed, hè. En, donderdag. Ja, sterk genoeg. Donderdag 12 augustus. Het is jammer dat je niet meer mee kan, hè? Nee, het lukt gewoon niet meer. Nee, hè? Nee. 2021. Een uur of vijf kwartier is gewoon te veel. Een half uur. Ja, dat is geen verjaardag, maar afscheid van Mieke Poppelaar. Ja, dat heb ik tegen jou gezegd, hè? Die lopen echt maar anderhalve meter. Die starten bij de boswachter. Ja. En dan zijn er, hoorde ik nou al, acht, hè? Oh, dat weet ik niet. Ja, die groep wordt steeds groter. Wat daar liep Leo nou ineens bij? Ja. Jij zegt altijd je bekken voer uit de lucht. Waar was ik nou je bekken? Ik doe het aan. Je trekt eigenlijk je onze spier en je dochter. En dat is heel goed voor je blazen.